Goedemorgen, Maassen. Ik ben er weer. Sawadee krap, zoals ze dat hier zijn. Hesten op de terugweg. Aan de taxichauffeur vroegen ze wat ga je doen vandaag? Nou, die had niet veel plan, dus die wou eens waar ze al op mijn taxirechtje. Ik ben weer onderweg, hoor. Kijk, hier zit je hondje. Ja, Spannend allemaal, hè? enorm. Wat gaan we vandaag alweer beleven? Ja, een leuke chauffeur. Oh, je is in ieder geval aardig. Hey. Ja. Toek, de chauffeur, die was blij met ons taxiritje van deze. Want in het lichtseizoen had hij niet zoveel te verdienen. En nu is bijna holp. Want van deze hebben we naar de Tiger Cave tempel. En van veel mensen aan me horen dat het een prachtige hut zegt hij, maar dat je glad gesloopt bent als je boven komt. Nou ja, is dat geen aanstelleritis, denk ik dan. Nou, achteraf komen we eens aan, we waren gebroken. Even en op en neer door hout 2 uur over, aan 2 liter water verder, hè. En dat water, dat pest je niet uit. Nee, dat zit in je hoed. Zodat je het op elke plakken weer maar kan bedenken. Kijk maar eens mee. Nou jongens, dat is geen kattenpis hier. 1200 trappen naar boven. Dat is wel heftig. Wat zeg je ervan? Oh. Doe maar hopen dat ik geen hypo krijg, hè? Oh. Laat ons verstand. Hè? Oh, daar waren al wat mooi aan om die 35 gram in boot. Oh, ga heel erg maar over. 1260 trainen verder. En dan ben we er binnen. De finish. Kijk, hij is weer naar hem. Ja. Wanneer je dat prachtige uitzicht dat al je ziet, ben ik Johannes gaan zoeken. Eerst kon ik niet vinden, maar toen zag ik nog. Kijk eens lekker zitten hier. Dus zijn we altijd, als je ook dat mooi kraan, maar als zeer het doen mooi ophouden. Nee, die klem bracht toen ons naar een leuk lokaal restaurantje te gaan. Ik ga wat tekenen. Lekker hoor. Nee, nee dit is vissenvoer, maar wel een kostelijk tuintje hier. Dat is nu echt lokaal. En ik denk aan die Maas en Weunen op de Rijn komen. Onze chauffeur kreeg zijn natje aan het droogje van het restaurant. Wat ga je eten naar Wen? Ja, het is very hot, zeg maar. Ik moet nog zien. Ik heb curry. Iets meer kip en curry. Enjoy your meal. Thank you. Kapelkraap. Kijk, een ei, met kip. Nou, hebben we eens proeven. Nou, maar lekker eten, maar genoeg. Hij is dit wel makkelijk als zo'n festival van nacht. Ja, hier, hoppa. Kijk, dat is een tierenlier. Ja hoor. Dan die feestjes ook lussen. Wat is dat, joh? Rubber. Wat is de rubber? Die boom, dat bij rubberboom. Oh. Hier in de hotspring, men in de jungle, daar konden we de vermoeide lieven even lekker letten werken op 42 graden. Na zo'n intensieve dag hebben we natuurlijk wel zo'n lekker ijskoudje verdiend. Toen namen we vanochtend de gediennoten deen, toen regent het puppenstil. Een mooie dag om te reizen naar onze volgende bestemming. En dat wordt Maas Koh Phangan. Het is niet dat we dat dus al zo op plan hadden. Nee, dit kwam gewoon maar op als grote schieten. Zes uur later stonden we er dan. Maar wat dan Maas tegenviel, Grab en Bolt, die taxi-app, die werkt hier Maas niet. Dus ja, dat betekent dan maar een brommertje moppen.